Ja, kijk, ik ben naast mijn werk als kunstenaar ben ik ook audioloog, klinisch fysicus, audioloog. Waarbij ik me, zou ik maar zeggen, ook richt op alles wat met gehoorklachten te maken heeft. Dat wij überhaupt nu dit gesprek kunnen hebben, komt omdat we elkaar kunnen horen. En dat is niet zo vanzelfsprekend. Dus er zijn ook genoeg mensen die hebben een gehoorprobleem en kunnen in het dagelijks leven niet goed functioneren. Nu zie ik heel veel mensen op een spreekuur bij Adelante Audiologie in Hoensbroek. En naast dat ik natuurlijk de impact zie van het gehoor, zie ik ook een ontwikkeling dat mensen in steeds moderne interieurs gaan wonen. Dus gladde wanden, gladde vloeren. En wat we daarin natuurlijk herkennen is, en dat is een beetje hier ook, hè, hier heb je plexiglas en als we daar tegen praten krijgen we volledig reflectie van het geluid. En wat ik eigenlijk ben gaan doen met mijn kunst, en we kunnen natuurlijk zo meteen eens even een rondje maken in wat hier nu te zien is. Maar meestal schilder ik op hele grote panelen. En mij hebben mensen altijd als kunstenaar gekend en als audioloog. Die twee werelden waren altijd gescheiden. Maar op een gegeven moment zag ik bij de collega's in het audiologisch centrum in Eindhoven, zag ik dat zij in de audiocabines, waar de metingen worden gedaan voor de gehoortesten, hadden zij van die hele mooie, strakke, witte, akoestische panelen ophangen. En toen dacht ik, hé, die moet ik gaan gebruiken als canvas. En zo ben ik gaan experimenteren. En hier hebben we gewoon als demonstratiemodel. En we kunnen er eens even omheen lopen, want dan zien we nog beter wat het is. De voorkant is dus heel lucht- en geluidsdoorlatend. En de werking die gebeurt eigenlijk achter dat doek. Dus hier hebben we dan schapenwol, zit daarin verwerkt. En als we hier goed kijken, zien we allemaal kleine laagjes op elkaar. En op het moment dat een geluidstrilling hier naar binnen gaat, ja, dan gaat die in die kanaaltjes en komt er niet meer terug. En dat noemen wij absorptie. Dus dat is het absorberend materiaal. En op het moment dat we dat dus in grotere oppervlaktes gebruiken, ja, dan krijgen we een heel mooi effect. Dan gaan we dus ervoor zorgen dat de akoestiek in een ruimte verbeterd wordt. Hier hangt bijvoorbeeld een linnen doek. Dus dit is hoe ik normaal altijd geschilderd heb. Dat is een linnen doek en dan flink acryl erop. Dus hier zien we ook heel duidelijk die laagjes erop zitten. Dus als we hier nu tegen praten, horen we heel sterk dat hier gewoon nog hoge tonen en alles komt hier nog terug. Dus hier zit nu bijna een 100% reflectie in. Dan gaan we nu naar dit doek lopen. En hier heb ik dus al bedacht dat ik die rode kleur op wilde hebben. Dus hier is iets ook speciaals gedaan. Hier doet het bedrijf waar ik mee samenwerk, die heeft dan hier een basiskleur, zit hier in het doek ingeprint. En vervolgens ga ik nog met acryl en accenten, ga ik dan bijvoorbeeld ook hier bladgoud en medium in verwerken. Maar als we hier nu tegen gaan praten, dan horen we hier meteen dat het geluid nu in dat doek absorbeert. Dus hier gaat als het ware nu het geluid meteen dat doek hierin. En hier horen we ook minder de hoge tonen nu terugkomen. Lage tonen zijn sowieso heel moeilijk om die volledig te absorberen. Maar het gaat vooral ook in die hoge tonen. En die hoge tonen die zijn net weer heel belangrijk om spraak goed te verstaan. Dus op het moment dat je in een ruimte komt waar hele slechte akoestiek is, dus een moderne inrichting of een restaurant waar ze totaal geen rekening hebben gehouden met akoestiek, ja, dan ga je die galm van alle kanten terugkrijgen en dan wordt het heel moeilijk om dan nog geluiden te kunnen filteren. En dat proces, als wij ouder worden, dan begint eigenlijk vanaf een jaar of 20 langzaam die hoge tonen van ons gehoor beginnen dan langzaam achteruit te gaan. Dus als je een gehoorverlies hebt ten gevolge van de leeftijd, heb je dat je vooral die hoge tonen, die mis je. En dat gemis in die hoge tonen, dat zorgt ervoor dat je minder goed kunt filteren op het moment dat je in zo'n rumoerige ruimte zit. Nou, en dan is het dus heel belangrijk dat die akoestiek zo goed is, omdat je je dan minder hoeft in te spannen. Dus bijvoorbeeld als je een bioscoop binnenkomt of een theater, dan heb je vaak van die lekkere zachte stoelen en er is ook heel duidelijk akoestische absorptie zit ook in de wanden. En dan, als je daar binnenkomt heb je ook vaak dat gevoel van, oh,
lekker hier. Maar dan is het niet alleen dat knussen, maar dat zit dus ook in dat geluid. En dat zijn we ons vaak niet bewust, omdat het niet meteen opvalt. Maar ja, ik probeer met deze tentoonstelling, dus dat mensen bewust daarvan te maken. Ja, we kunnen eens even naar de expositie van Jan van Genk lopen. Omdat bij zijn werk kun je heel duidelijk zien wat voor een impact een gehoorverlies heeft. En Jan is in een tijd geboren en hij zal ook zondag bij de opening zelf aanwezig zijn. Het is een oudere heer die natuurlijk in een tijd geboren is waarin doofheid absoluut nog niet echt begeleid kon worden. Sterker nog, dat werd eigenlijk net in een hoekje neergezet, letterlijk en figuurlijk. En hij heeft hier een zelfportret gemaakt waarin eigenlijk die eenzaamheid en dat gevoel van het niet kunnen weergeven, het verhaal kunnen vertellen, ja, dat zit hier heel sterk in. En hij is ook zijn kunstenaarschap, want hij heeft wel de opleiding gehad op de Jan van Eyck. En hij is professioneel kunstenaar. En ik bedoel, Jan van Genk is een kunstenaar die bij heel wat mensen bekend is, omdat hij hele mooie portretten heeft gemaakt. Maar hij heeft ook zijn talent van kunst maken heeft hij gebruikt om eigenlijk datgene wat dan niet mogelijk was, om het gesprek te hebben. Hè? Want op zich is het voor hem niet mogelijk om gewoon zoals wij nu hier praten. Als we met hem in gesprek, dan haalt hij een boekje uit en dan gaat hij schrijven. Dus samen met Rezi en Jos hebben we, die hele expositie is natuurlijk door hun vormgegeven. En ze hebben hem ook gevraagd van, hey, schrijf dan even op wat dit voor jou heeft betekend. Want de thema van deze tentoonstelling, horen, zien en voelen. Ja, horen en zien, dat mag duidelijk zijn, maar voelen, de emoties. Wat doet dat met een mens als jij niet kunt horen? En ja, dit zijn ook prachtige werken. Ik weet niet of je dat in de camera kunt vastleggen, maar dit heeft Jos bijzonder mooi weergegeven. Als je hier zo in het midden dan naar die twee doeken kijkt, is het net een heel mooi tweeluik wat doorloopt. Ik hoop dat we daarmee veel mensen kunnen inspireren en misschien die stap kunnen maken om toch het over gehoor te kunnen hebben. Dit is een pasteltekening van Dries. Heeft hij gemaakt in 1944, het eind van de oorlog. En een zelfportret in pastel. Hij maakte ook heeft heel veel kerststallen gemaakt. En deze kerststal, heel toevallig, is een foto van gemaakt. Ook uit 1944, toen hij 17 jaar oud was. En daarmee, met deze kerststal, is hij zonder examen aangenomen op de Jan van Eyck Academie. Uiteindelijk is hij, na 4 jaar de Jan van Eyck, is hij cum laude geslaagd op de Jan van Eyck. Hij heeft les gehad van Oscar Jespers, daar was hij zeer mee ingenomen met hem als docent. En dus Eva in keramiek. En hij heeft jarenlang in keramiek gewerkt. Dat kun je zien hier. Er zijn beelden, veel beelden van keramiek, maar ook heel veel beelden daarna van allerlei metalen. Dit beeldje, dit is dus keramisch. Ik vind een enorme spanning hebben. Ik vind het prachtig gedecoreerd met glazuren. En dat is het eerste waarmee hij aankwam toen hij de driehoek had ontdekt. De driehoek heeft jarenlang, eigenlijk 30 jaar lang, de driehoek als inspiratiebron gebruikt. Eerst in keramiek en naderhand werd dat in allerlei metalen. Kijk, dit is een brons, dit is een zonneboom. Die is ook, kijk, die is in brons gegoten, dat was een ingewikkeld werk. Dit heeft hij zelf uitgevoerd. Dat is heel fijn, met blauw en die met roze. Het zijn allemaal een soort bloemen, die noemt hij dan de boom. Misschien, het zijn composities, hè. Dus,
Ja, zeker. Het is allemaal abstract, ja. Het eerste abstracte werk wat hij eigenlijk gemaakt heeft, dat is de Psyche Nikai, de geest overwint, dat beeld wat bij Vijverdal, of Mondriaan heet het, wat daar 16 meter hoog staat. Ja. En dat beeld daarachter, dat is de Psyche, dus geënt op de Psi. De letter Psi in het Grieks, dat heeft die drietand. En dat werd hem als idee aangeboden om dat beeld te maken bij Vijverdal. De geest, het was een psychiatrische inrichting, de geest overwint. Kijk, hij kon ook tekenen. Hè. Ik vond dat hij ontzettend leuk, snel een schets. En ik vind het ontzettend charmant. En het klinkt misschien een beetje raar, maar ik was natuurlijk toch wel een inspiratiebron. Maar hij heeft me altijd mooier getekend dan dat ik was. En dit is de klimop, vond ik ook heel mooi. Het is ook een keramiek, knap gemaakt. Ja, het is echt heel knap gemaakt, omdat het is allemaal hol, hè? Het is hol en toch die strakke lijn. Hè? Dat is allemaal ook zelf uitgevoerd. Dat is niet naar een fabriek gegaan of zo. Hij heeft dat allemaal eigenhandig uitgevoerd. En dit staat in Groningen bij de sociale dienst, in metaal. Maar zelf hadden we het in keramiek, ja. En wat ook van hem, wat hij zijn eigen technische uitvinding vond. Kijk, dit is een keramische plaat en die bolling die zit in de borst en in de benen, dat deed hij door dat plaatje aan de achterkant met een lepel te bollen. En daardoor krijg je een heel bijzondere spanning op dat keramisch vel, zou ik maar zeggen. Het is altijd een dun plaatje en dat doet hij gewoon aan de achterkant. Ja. Dat krijg je met de hand, krijg je dat nooit zo mooi, zegt hij zelf, hè? Krijg je met de hand nooit zo mooi, die spanning krijg je er nooit in. Dat kan haast niet. En daar, je kunt het voelen, maar je mag er niet aankomen. Dus,